Zo, lieve mensen, lieve YouTube-kijkers, goedemorgen. We zijn er weer. Na een wat lastige week. Vorige week al kenbaar gemaakt dat mijn moeder was overleden. Afgelopen dinsdag crematie gehad, maar het was super. Het was super. Natuurlijk, het doet veel pijn. Maar hij was, ik was er heel tevreden mee. Niet alleen ik, maar ook heel veel mensen gesproken. Dienst super. Nog dank aan Jeroen Mol, begrafenisbegeleider. Het graven. Shout-out naar Jeroen. Het was gewoon geweldig. Natuurlijk, op het moment dat je ermee mee aan gaat beginnen aan alles wat je moet gaan doen, regelen, noem maar op. Er zijn zoveel dingen waar je dan in één keer aan moet denken. Maar het was een geweldige dienst. Super mooi, respectvol. Precies zoals mijn moeder dat wellicht ook had gewild. We hadden er nooit zo heel erg veel over gepraat, omdat het een redelijk plotseling kwam. Af en toe met mijn zus had ze wel wat dingetjes besproken, maar ook niet echt gedetailleerd van ik wil zus, ik wil zo, muziek wel. Dat toevallig wel. Maar voor de rest aan hoe dat de dienst eruit moet komen zien of wat dan ook, daar heeft ze nooit zo over gezegd. Natuurlijk, het gebeurt niet vaak, dat doe je niet vaak. Formeel gesproken zou je het er eigenlijk wel over moeten hebben. Maar je doet het eigenlijk niet. Het is een onderwerp wat je niet graag aansnijdt natuurlijk. Maar daarentegen was het natuurlijk wel zo, op het moment dat je ouders, je moeder, je vader of wie dan ook, gewoon goed kent en weet dat ze persoonlijk in het leven staan, en je bent daar heel nauw bij betrokken, dan moet je bepaalde kenmerken, dan weet je gewoon, dat zou ze graag willen hebben, dat zou ze graag willen horen. Noem maar op. Dus in zekere zin, ja, als je, en natuurlijk, daar komt het ook bij, als je een goede band hebt met je vader of met je moeder, dan ben ik al heel lang geleden mijn vader kwijtgeraakt, dat is al 47 jaar geleden, dus daar weet ik niks van. 8 jaar was ik toen. Maar nu ook, je hebt zoveel dingen meegemaakt met z'n drieën. Vakanties, lief, leed, van alles heb je meegemaakt. Ja, dan komt de beslissing ook om uiteindelijk niet meer met je moeder op die manier verder te willen. Dat is dan niet. En niet omdat we ze natuurlijk graag afgeven, absoluut niet, maar het is gewoon de liefde voor haar om niet meer zoveel pijn te lijden of te moeten gaan lijden eventueel. Want beter als dat ze was, kwam ze er toch niet uit, als ze het zou overleven. Ja, dan is de liefde voor haar en voor hoe dat ze was en mijn moeder was best wel een statige vrouw. En als je die dan als een kastplantje laat leven, dat is, gaat niet, past niet. Dat is haar niet waardig. Zij verdient dan gewoon het respect om dan als een waardige strijder en als een vrouw zoals we dan eigenlijk kennen, statig, om die dan gewoon te laten gaan. Hoe pijnlijk en hoe verschrikkelijk dat het ook voor ons is, maar daar moeten we niet aan denken. Dus de liefde voor haar die we dan daarvoor hebben gekozen om uiteindelijk niet al te lang te wachten met het maar proberen door te voeren, door te dringen van moet je leven blijven houden, bla bla. Wat is dan een leven houden? Kastplantje. Dat is geen leven. Dat is echt geen leven. Maar goed, dat is dus het besluit wat wij uiteindelijk samen genomen hebben, mijn zus en ik. En ik vind het nog steeds fijn. En ik geloof dat mijn zus er ook zo in staat. Wij vinden van onszelf dat wij daar een uitermate goede beslissing hebben genomen. Nogmaals, hoe pijnlijk, hoe verschrikkelijk dat het ook is op het moment dat het gebeurt. Maar dat is gewoon. Hoe te pas kan zijn.
Heel klein stukje. Killer Queen. Alsof het zo moet zijn. Stukje lied. Wat erbij zit. Nou, ik ga in ieder geval afsluiten. Het zit erop. Ik ben er weer thuis. Vandaag had ik 4 rondjes gedaan. Ik kan merken dat ik ook alweer, toch weer een paar kilo ben aangekomen. Dus het ging niet heel erg makkelijk. Dan nog volgens mij nog een redelijk goede tijd. 6 minuten 17 gemiddeld over een kilometer. Is nog niet zo heel erg slecht. Maar ja, als je voor een pak een beetje half jaar terug ongeveer 6-4 loopt, ja, dan ben je toch wel wat achteruit gegaan. Maar nogmaals, dit is te maken. Ik heb een paar kilo's erbij. Dat weet ik gewoon van mezelf. Dus per 1 maart ga ik weer wat strikter. Sorry, wat strikter beginnen met weer dingen weglaten. Niet meer zoveel snoepen. De laatste tijd natuurlijk best wel wat gesnoept. Ik ben een beetje een emotieeter. Dus ja, dan komt dat er ook een keer bij. Ik wil niet zeggen dat ik dan alles los en vast eet. Ik probeer er wel zoveel mogelijk een beetje aan te denken. Maar weet je, dan is de drang om toch maar dat ene snoepje een keer te pakken, is er dan bijna niet. Dus dan pak ik ook dat ene snoepje. En voor een half jaar terug kon ik zeggen van nee, je moet er niet aan doen, je moet er niet aan beginnen. Vanavond heb ik dit of vanavond heb ik een zus, dus ik moet daar aan denken. Nou, die schakeling die moet ik wel vermaken, zodat we weer teruggaan naar de 92. Naar de 92. Ik wil weer terug naar de 92. Voelde ik me lekker bij? Was ik goed? Was ik fijn? Ik was er bijna. Ik zat op 93,2. Dus net de 92 aangeraakt. Maar gewoon om rond die koers te zitten. Ik vond het lekker. Ik vond het fijn. Dus op naar dat getal. Dus nogmaals, ik zou zeggen, fijne dag vandaag. Als je deze leuk gevonden hebt, ondanks dat het dan een wat klein rouwrandje eromheen zat, is het goed. Ga ik afsluiten. Zou ik zeggen, een blauw duimpje omhoog. Eventueel abonneren op dit kanaal. En dan zie ik je volgende week zondag weer terug. Ik zou zeggen, tjoe, de mazzel.